Bij L11 trekt door Limburg zoeken we letterlijk de grenzen van de provincie op. Want nu ben ik nog in Brabant en nu ben ik in Limburg. Want we zijn vandaag de gast bij CV de Kijvers. En die komen uit Holthees en Smakt, Brabant en Limburg, die samen de vastelavond vieren. Ik ga binnenkomen hoe denk. Kom maar, ga maar in. Hey, zeurtje! Smakelijk hè? Smakelijk, smakelijk. Is het wel niet? Heel leuk. Henk, wil je deze duveltjesvlees? Ja, heel leuk. Dat is toch ongekend. Dat is weer, je zit de keukenprinses vandaag. Ja, dat zeggen ze wel. Ja, dat moet toch goed hè, met de carnaval. Hè? Wat heb je er gemaakt? Duveltjesvlees. En dat is? Poulet met heel warm vlees, dus vanavond kunnen ze goed drinken. Hey Rob, Poes, ik weet wat ze zeggen, hè? Al die spaghetti in een pan, pasta. Drankjes ervoor. Je mond. Dat is Hans en even nu schudden ze gewoon de onderbox aan het doen. Dat was heel heel duur. Ik heb een blokje achter in de box gehangen. Ja, dus 2 dorpen, maar één vereniging. Ja, helemaal. We hebben hier Holtes en aan die kant de Smaak dus. De carnavalsvereniging De Kijvers, dit is dus ook Holtes en Smaak. Maar eigenlijk alle verenigingen hier in het dorp is eigenlijk gezamenlijk het Brabantse, Limburgse. En dat maakt het eigenlijk ja, ook best wel uniek. Verstond nu dan ook op de grens, hè? Want daar is dus inderdaad zijn een bord welkom in Brabant. Ja. Daar zit het bord Smakt. En de optocht gaat ook door allebei de dorpen. Door allebei de dorpen, ja. We beginnen in Smakt. Vuur aan, dan gaan we opstellen. En dan trek je hier dus over de brug richting Brabant. En dan maken we in het dorp Holthees maken we nog een hele lus. En dan stopt hij bij het trefpunt, onze café, waar we alles verder doen. En dat gaat gewoon goed, dat gaat gewoon goed samen, Limburg en Brabant. Dat gaat perfect. Dat is gewoon uniek. Ja, want de heurs ook vaak dat ze toch zeggen dat Brabantse en Limburgse carnaval dat toch verschilt. Maar hier gaat het gewoon uiteindelijk goed. Ja, hier is dat gewoon hetzelfde. Het maakt ons zelfs niks uit. Als ze aan ons vragen van, ik kom toevallig uit de Smaak dan. Kom je uit Holtes? Dan zeg ik ook ja. En ja, de meeste mensen daar hebben dat hier wel van. Als ze uit Holtes komen en zeggen van Smaak, ja, het is gewoon één. Het is alles één. Dus ja, dat is gewoon geweldig. De prins komt van de Smaak. De jeugdprins komt van de Smaak. De jeugdvorstin komt van Holtes. De adjudant van de grote prins komt van Smaak. Deze adjudant komt van Holtes. Onze voorzitter komt van Smaak. Onze vorst komt van Holtes. En dus prinses komt wel uit de Smaak. En die kinderen komen ook uit de Smaak. En onze secretaris, die komt weer van de Smaak. Ja, dat is goed. En zo is het denk ik goed verhaald. En de penningmeester. En het boerenbroedspaar, de bruidegom komt uit Holtes. En de bruid komt van de Smaak. En onze penningmeester komt uit Holtes. En zo komt er dus de carnavalsvierders, zowel uit de Smaak als uit Holtes. En de raad komt van beide dorpen. Juist. Eerlijk verteld, dus... Allemaal samen. Toch zien we allemaal samen. Alles Heel zien we ook samen. allemaal Gewoon familie. één. Ja, dat vroeger. Ja. Wie wil eigenlijk Gewoon koken? één deel. Hi. Zit er niemand in het blote weken of zo? Oh. Maar kijk ook even voorbij. Wij zitten hier. Bij de meeste openingen. Dames, Geer hebben ook een belangrijke functie vandaag, begreep ik. Ja, zeker. Ja, wij zijn de narren. En wat is dat precies? Niet zoveel. Gewoon gek maken, lol, polonaisetje. Ja, dat is het eigenlijk. Beetje lachen. Ja. Maar ik begrijp wel dat jullie voor de eerste keer dat er dames zijn gekozen. Ja, eerste keer. En ook meteen 2 vrouwelijke narinnetjes, moet ik het zeggen. Wat gaan jullie dan doen vandaag? Wij gaan dadelijk hebben optocht hier in Holtes Markt. En dan staan wij op de Prinsenwagen langs Prins Rob dan. En daarna gaan wij... ook weer te lachen. Ja, staan we ook weer te lachen. Lekker dansen, polonaise weer. ja. Ja, zoiets. Dat
Toch wel en de prins zoekt de narren zelf uit dan? Ja, meestal Helaas wel. wel. Alleen, dit jaar hadden wij dat zelf een keer gezegd tegen iemand van de carnavalsvereniging op een feestje. Ja. En die had dat toen doorgegeven aan Rob, die nou prins is. Want we wisten helemaal niet dat Rob prins werd. Ja, Rob die vond het wel prima. Die vond het wel gezellig. Ja. Dat was niet Geen spijt van gehad van jullie verzoek? Nog een beetje wel, nee. Ik wil ze alle 10. Laat mij op werkje zien, want ik vind Gerudo het mag. Ja, de optocht gaat dus dadelijk beginnen. Vader en zoon, jeugdprins en prins. Wie is dat? Ja, prins Rob II en jeugdprins Tom. Wie is dat op prinsen? Ja, dan hebben we een kleine taalbarrière. Ja, geweldig. Ik vind het mooi, ja. Ik geniet er elke dag van, dus... ja, moet ik eerlijk zeggen, optocht is helemaal mijn ding niet, want ik heb een scheidheger van boven de wagen staan. Dus hoogtevrees? Ja, niet echt hoogtevrees, maar gewoon koud. En ik ben van de vierkante meter in de kroeg. Slap ouwe hoeren en schele wazel. En dan ga ik even naar de jeugdprins, want wie is dat dan de optocht? Ja, dat is wel leuk. Ja, dit jaar moet ik dan op een kever staan. Ja, dat is wel grappig. En wie is dat dan om samen met Tine Pap dan de jeugdprins en prinses te zijn? Ja, dat is wel grappig. Om dat mee te maken. Wat is dan de planning vandaag nog weer? We zijn eigenlijk net bezig gekomen van gisteren, maar ja, dan is je zo rustig. Ik was om 5 uur pas in bed, dat is eigenlijk niet verantwoord. Maar de planning vandaag is een optocht, Priesustreiking. En dan hebben we straks de uitreiking van de Gouden Hoefijzer. Dat is wel een trendje dit jaar, dat mensen die een hoefijzer trekken ze een hoefijzer om, kijk je dat? Daar hadden we een paar leuke hoefijzers, cameraman, daar gaat het over. Hoefijzers trekken? Dat is gewoon het gezicht naar beneden. Anti-carnaval naar beneden, maar het gaat regenen als je de kop omdraait. Dat is de lol, dat het dan wel een beetje verstoeld erop staat. Maar, en die het mooiste hoefijzer getrekt, die krijgt de Gouden Hoefijzer. Maar ik doe hem niet, ik kan hem echt niet. Doe wel, Donnes. Probeer eens. Dit is spaghetti die gaat de molten hier. Ja, ze gaan door heen. Altijd liefde verleiden, als je jong is, zie dat Oh, joh. Holte Smakt, Brabant, Limburg, hoe kom je vandaan? Ik kom van Holtes, oorspronkelijk. En wat Dus, kunnen de Limburgers nog leren van de Brabanders? Wat kunnen de Limburgers nog leren van de Brabanders? Dat is een goede vraag. Ja, ze zeggen altijd Brabantse gezelligheid waar, maar goed, aan de andere kant, in Limburg is het ook altijd wel gezellig. Dus daar hoeven we in feite niet meer zo te leren. Hoe kom je vandaan, Holtes of Smakt? Smakt. En wat kunnen de lui van Holtes leren van de lui het Smakt dan? Wat we van smaak kunnen leren? Ja. Nou, dat is allemaal saamhorigheid en gezellig. Het is geen concurrentie? Geen concurrentie, nee. We doen het allemaal met elkaar samen. Ik zeg alles, we doen alles samen, behalve de verkiezingen. Brabanders zijn meer gastvrijer als de Limburgers, ja. Hoe vertaalt zich dat daarna nu met deze carnavalsdagen? Nee, hier in deze dorpjes merk je dat niet. Dit is allemaal één. Hier merk je geen verschil. Limburg, Brabant, allemaal hetzelfde. Dit is alleen maar... Wat is dat? Het is voor de keel, ik ben heel erg verkeeld. Het is gewoon preventief, hè. De meeste bacteriën kunnen dooddrinken. Dus ik ben nooit ziek en de prins van Marseille is wel. Ja, proost op de gezondheid. Jongens, santé, hè. Proost, hè. Op een lange optocht hadden we ook veel gehad. Zeg maar. Oh, bultje, ja. Heerlijk gebied voor de veiligheid hier. Ja, Rob en Varie natuurlijk nu nog op Limburgs grondgebied. Ja. Hè, voordat vandaag de grens over gewoon. Wie is dat dan toch? Ja, Brabant en Limburg samen. Ja, dit is een beetje een fictieve grens geworden, voor ons tenminste. Dit is puur alleen maar een beetje jennerij onder elkaar nog. En dit is wel altijd een beetje Brabant, Limburg, gemeente Verre, Vielingsbeek, of ja, de Allebeek. En ja, op zich is het, mijn god,
Op zich is het alleen maar Jan, want die grens bestaat, vooral voor de jeugd bestaat die grens helemaal niet meer. De jeugd die leeft gewoon lekker grensloos, zullen we maar zeggen. Maar, En een beetje eigenlijk voor het jennen nog... Jennen met de... Dat is een Brabander. Brabanders gooien met confetti. Limburgers doen het niet, die doen alles netjes volgens etiket en Brabants zijn helemaal lomp en... We zijn dus net in Limburg begonnen en het eindigt in Brabant. Ja, inderdaad, je kunt het zien, in Limburg gooien we confetti en in Brabant gooien ze zaagsel. Ja, dat is een aloude traditie, die we normaal nooit doen gelukkig. Maar ik hoop tenminste een beetje accepteren dat ik ook een geintje Limburg-Brabant, zullen we maar zeggen. Brabant is het zaagsel van het niet nadenken. Ik kom zelf van Limburg, dus ik mag dat zeggen maar. En ja, Brabant wordt het zo'n zootje. Maar wel leuk al, wel leuk. We lossen het altijd op met een pilsje.